Dit lichttherapie-systeem bedienen, dat kan echt iedereen. Ja, echt hoor, dat kun jij ook. Want dit apparaat is heel gebruiksvriendelijk. In deze video leer je hoe je de Fit 220 bedient en ik geef je tips over de verschillende manieren waarop je de Fit 220 kunt gebruiken. Deze Fit 220 is klaar voor gebruik. Het armstatief staat nu in het optionele rolstatief. Maar je kunt de arm ook in de bijgeleverde tafelklem plaatsen. Het apparaat geplaatst in de tafelklem zal in veel situaties goed functioneren. Want door het armstatief kun je de Fit 220 in veel richtingen bewegen. Grote bewegingen door het draaien en strekken van de arm en kleine bewegingen door het draaien van de lichtunit in meerdere richtingen bij deze twee gewrichten. Met deze knoppen draai je de gewrichten los en vast. Het apparaat wordt nu van stroom voorzien door deze powerbank. Maar je kunt hem uiteraard ook aansluiten op het stroomnet. Wil je nu een behandeling starten, dan druk je eerst op de powertoets. Dit witte controlelampje gaat dan branden. Het apparaat is nu in standby modus. Daarna druk je op de blauwe starttoets. Het volspectrum witte licht, magneetveld en infrarode ledlicht worden nu automatisch tegelijk uitgezonden. Het licht- en magneetveld pulseren altijd met het polyfrequentiespectrum en met de alfa hersenfrequentie. Deze pulsatie klinkt zo bij het licht en zo bij het magneetveld. Aan deze automatische gebruiksmodus kun je twee instellingen veranderen: de kleur en de tijd. De kleur licht kun je veranderen met deze toets, de color toets. Je kunt steeds kiezen uit twee instellingen: wit en rood. Dit is het volspectrum witte licht waar het apparaat net ook automatisch mee was opgestart. Nu wordt het licht in alle kleuren van de regenboog uitgezonden. Dit licht is identiek aan zonlicht overdag. Je gebruikt het dan ook overdag, zo ongeveer van zonsopgang tot zonsondergang. In het therapiecentrum en ook thuis gebruik je dus vrijwel altijd deze instelling met wit licht. Dit is de voeding die je hersenen overdag nodig hebben. En dit is ook wat je hersenen tekort komen. En dit is rood licht. Nu wordt alleen het rode licht van de regenboog uitgezonden. Dit licht is identiek aan zonsopgang en zonsondergang. Je gebruikt het dan ook bij de overgang van het donker van de nacht naar het licht van de dag en ook andersom, van de dag naar de nacht. Deze toepassing is mogelijk bij thuisgebruik, omdat je dan het apparaat ook tot je beschikking hebt als je wakker wordt en gaat slapen. 's Morgens vroeg doe je dan eerst kort het rode licht en daarna lang het witte licht. En 's avonds doe je alleen rood licht voor het slapen gaan. Rood licht is ook zinvol na lang naar beeldschermen kijken, bij oogaandoeningen, bij een verstoord dag- en nachtritme en bij gebruik als een avondlichtlamp. De tijd kun je veranderen met de starttoets. Je kunt kiezen uit 3 instellingen: 9 minuten, 15 minuten en continu. Druk je de starttoets kort in, dan hoor je 1 piep en heb je een behandeltijd van 9 minuten. Het licht- en magneetveld gaan nu vanzelf uit na 9 minuten. Uiteraard kun je dan opnieuw op start drukken voor nog eens 9 minuten behandelen en nog eens. Want onze richtlijn voor de tijdsduur van een behandeling is 20 à 30 minuten. Als je de startknop langer ingedrukt houdt, dan hoor je 2 piepjes. Laat je nu los, dan is de behandeltijd 15 minuten. Houd je de knop nog iets langer ingedrukt, dan hoor je 3 piepjes en is de behandeltijd onbeperkt. Nu blijft het licht- en magneetveld net zo lang aan totdat je het zelf weer uitzet met de starttoets. In een therapie- of wellnesscentrum kun je met deze continuïteitinstelling het apparaat de hele dag aanlaten. Cliënten of bezoekers hoeven nu alleen maar voor het licht te gaan zitten en kunnen zo zichzelf behandelen. Bij thuisgebruik
is de continue tijdinstelling handig als je de Fit 220 gebruikt als daglichtlamp voor langdurige lichttherapie op afstand. Zo kun je bijvoorbeeld lichttherapie doen met het hele gezin tijdens het ontbijt. Of je doet lichttherapie terwijl je leest of terwijl je werkt aan je bureau. De Fit 220 verbruikt weinig stroom, maar 4 watt. Dus daarvoor hoef je de continue tijdinstelling niet te laten. Dan is er nog een laatste functie. Je kunt het licht- en magneetveld moduleren met geluidsfrequenties. Hiervoor is er een audiokabel bij het apparaat gevoegd. Deze kabel sluit je aan op de audio-input en op de koptelefoonuitgang van een audiobron. Als je nu het geluidsfragment start, dan gaat het licht aan en het lampje van de starttoets gaat nu vanzelf branden. Het licht pulseert nu met jouw muziek of gesproken tekst. Mijn muziek klinkt zo. De Fit 220 heeft geen technisch onderhoud nodig. De LED's hebben een lange levensduur van 100.000 uur. Dat betekent dat je 100.000 behandelingen van 1 uur kunt doen. Bij intensief gebruik kom je dan op een levensduur van minstens 30 jaar. Hoewel de Fit 220 een zeer compleet apparaat is, zijn er nog enkele uitbreidingen mogelijk. Met een rolstatief kun je het apparaat verrijden. Met de grote Tesla magneetveldspoel ATC720 kun je tegelijkertijd magneetveldtherapie doen voor het hele lichaam. En met een therapiefrequentiegenerator kun je het licht- en magneetveld met andere hersenfrequenties en met therapiefrequenties laten pulseren. Wil je lichttherapie met de Fit 220 ervaren? Vraag dan een gratis proefplaatsing aan in jouw therapie- of wellnesscentrum. Of huur dit apparaat om thuis te gebruiken.